Raam raam, welkom bij Satya Darshan TV. Vandaag gaan we het hebben over het Kali Festival. Hindoes beginnen het driedaagse Kali Festival in de Kali Tempel in Balochistan. Hindoes in Balochistan vieren het driedaagse festival van Maa Kali in de historische Kali Mata Tempel in Kalat. Het festival duurt van dinsdag tot en met donderdag. Het jaarlijkse festival brengt de hindoegemeenschap niet alleen uit verschillende delen van de provincie samen, maar ook uit verschillende plaatsen in Pakistan. Hindoeïstische toegewijden komen samen in Kalat om te bidden en hymnen te zingen voor de grootheid van Maa Kali. De toegewijden hebben eetkraampjes opgezet en delen gratis voedsel uit. Velen hebben ook kraampjes opgezet waar religieuze voorwerpen en geloofsartikelen worden verkocht. Kalat, een voormalig koninkrijk onder Britse heerschappij, is dicht bevolkt met een aanzienlijk aantal mensen van het hindoeïstische geloof. Balochistan heeft nog steeds een groot aantal hindoe-tempels en de minderheidsgemeenschap leeft al eeuwen in de regio. De lokale bevolking zegt dat het Kali-festival slechts op twee locaties in Azië wordt gevierd, in Kalat en in Kolkata, Bharat. De Pakistanse krant The Express Tribune citeert een lokale hindoe, Manna Mal, die zegt dat het belangrijkste doel van het festival is om de mensen te binden en te verenigen met liefde, vrede, genegenheid en broederschap. Hij sprak ook zijn tevredenheid uit over de hindoe-moslimrelaties in Pakistan. Mal vertelde The Express Tribune: Pakistan is ons land en we hebben allerlei soorten godsdienstvrijheid. We zijn erg blij om deel te nemen aan het jaarlijkse historische festival. De tempels zou het op één na grootste Maa Kali beeld in Azië hebben, waardoor de Kali tempel ook hindoeïstische pelgrims uit Bharat aantrekt. Het festival zorgt voor goede moed onder de lokale hindoes, aangezien Balochistan vorig jaar werd geteisterd door overstromingen. Het water van de overstromingen staat nog steeds in grote delen van de provincie en veroorzaakt ellende voor de mensen en verhindert een normale start van het leven. Dit was het voor vandaag. Ram ram.